bij de derde aflevering van Bruns en Babbels. En zoals u misschien ziet zijn wij van decor veranderd. We zaten zeg ik maar in studio 3 voor de tulpen en we zitten nu geüpgrade naar studio 1. Het grote openluchttheater bij Red Palm Village voor het zwembad. Lekker in het zonnetje, dus daar hebben we zin in. Ik kan u mededelen dat de eerste aflevering gelukkig goed ontvangen is. Best wel spannend voor ons. Ik kan u vertellen dat er ongeveer 2000 mensen gekeken hebben naar onze uitzending Bruns en Babbels. Dus dat betekent gewoon leuk werken en blijkbaar waardeert u de uitzending. En wij blijven ons best doen. Ook vandaag weer natuurlijk werk ik samen met Cor-Jan Hogeheide. Hij maakt vandaag ook weer 4 receptjes. Die ook weer te volgen zijn natuurlijk op onze website brunsenbabbels.nl. Vandaag hebben wij te gast Angrit Bajou. Ja, ik noem haar een loslopende encyclopedie. Die vrouw weet werkelijk alles, maar dan ook alles over Bonaireaanse kruiden. Ze zal ook een aantal keren terugkomen, maar vandaag haar debuut hier. Dan hebben wij Mr. Fungi, de eerste en oudste werknemer van de Sea Turtle Conservation op Bonaire. Deze man is langs al werkt hij daar en als deze man begint te praten over schildpadden, dan kan het een avondvullend programma zijn. Dus ik moet hem een beetje proberen tegen te houden. En dan Kitty Ladiges en Pauline Knip met hun visie over de alsmaar groeiende glasberg op de landfill. En wat we daartegen kunnen doen om te zorgen dat die berg niet groter en groter gaat worden. Maar we beginnen met 2 talentvolle jonge Bonaireanen. Ik stel ze voor, Guillaume Matisson, welkom. En Jana Francis. Ja. Zo zeg ik het goed? Ja. Jana Francis. Zij zijn beide van de stichting Gebroken Hart. Prachtig. Jij bent de manager. Ja. Jij bent de directeur, Ja. oprichter. Hoe oud ben jij? Ik ben 13 Jij bent 13 en ik ben 11. en jij bent 11. Ja. Zij vormen het bestuur en de dagelijkse leiding van het Gebroken Hart. Wat het Gebroken Hart doet, dat gaan we zo meteen horen. Maar even ter introductie. Want zo ben ik jullie op het spoor gekomen. Ik kreeg in handen het boek De avonturen van de enige Eva. Zeg ik het goed? Ja. Even voor de kijkers thuis. Een boekje wat is samengesteld, uitgegeven door de ICON samen met UNICEF. Hoe oud was je toen? Ik was 9. Je was 9. Ja. En heeft meneer even geschreven in 2 talen. In het Papiament en in het Nederlands. Welke taal spreek je nog meer? Ik spreek meer Nederlands dan Papiament. Je spreekt nu en Nederlands en maar ook Engels. Ja. Dat gaat je net zo makkelijk af. Ik had een vorig gesprek met hem, toen zei hij, ja, ik weet het Nederlandse woord, ik mag het ook in het Engels. En toen was je 9. Bijzonder mannetje. Daarnaast hebben ze ook nog eens een keer een documentaire gemaakt over deze meneer. Althans, over allemaal bijzondere kinderen. Jij zit in aflevering 3, Guillaume's Wondere Wereld. Ik laat een klein stukje zien uit deze documentaire. Hier heb ik de blaadjes waar ik mijn... Hier heb ik de blaadjes waar ik mijn boeken mee maak. Die is ik toen ik heel klein was. Deze is ik en mijn vader en mijn broer. Mijn vader is op Curaçao. Hij is gescheiden en ik ben gescheiden ook van mijn vader. En mijn moeder is in Nederland. Ik vind het niet leuk om haar niet zoveel te zien, omdat hij is mijn moeder. Ja? Ja. Nog een beetje zeep hier.
Voorzichtig, hè? Ik vind het wel een leuke scène. Knap gedaan hoor. Maar goed, inmiddels ben jij geen 9 meer. Nu ben je 13 hè? Ja. En ben je bezig met de stichting Gebroken Hart. Wat is de doelstelling van de stichting? En de stichting heeft altijd een doelstelling. Ja. Wat is jullie doelstelling? Vraag ik dat aan de manager denk ik? Onze doelstelling is eigenlijk om iedereen blij te maken op Bonaire. Dus dat iedereen gewoon blij is. En als iedereen blij is, dan gaat de wereld en alle landen gaan ook veel sneller. Gaan dingen veel sneller processed worden. Dus daarom willen wij eigenlijk mensen blij maken. En zijn het kinderen alleen die je blij wil maken of alle mensen? Alle mensen. Want, Doe maar. Ja. Dus dat is een brede doelstelling. Ja. Alle mensen blij maken. En leg dan eens uit dat logo. Ga jij eens even staan? Dan kunnen we eens even jouw logo zien. Kan je misschien even zeggen wat dit logo voorstelt? Nou, de logo stelt eigenlijk voor dat er een traan is gekomen door de hart. Dus de hart is in twee gesplitst. De traan is toen dan omgekeerd en is teruggekomen in lijn. En die lijn gaat door ons weer naar boven komen en dan wordt het weer een hele hart. Precies. Maar de vraag dan ook altijd weer bij een stichting, die heeft een doelstelling. Maar hoe gaan jullie dat bereiken? Wat gaan jullie doen? Nou, Guillaume is heel goed in filosofie, dus gaat filosofie doen met de mensen. Om hun ook eigenlijk een beetje uit te leggen wat blijdschap is. Want als je weet wat blijdschap is, dan word je ook sneller blijer. En ik ga dan spelletjes doen, maar ik wil spelletjes doen met een mening. Dus waar je ook blijer van wordt. Want als je spelletjes doet, dan word je al blij. En als je spelletjes doet met een mening, met iets erachter, dan word je blijer. Dus eigenlijk sluit mijn spelletjes aan op wat Guillaume doet. Want dan besef je ook wat blijheid betekent toch? Ja. En dan gebroken hart heeft het ook dan dat mensen verdrietig zijn vaak door relaties die kapot gaan? Ja, niet altijd. Sommigen zijn ook gewoon alleen thuis en dat vinden ze niet leuk. Dus het is niet altijd doordat de relaties leuk doorgaan. Juist. Want ik wil natuurlijk ook nu even weten, als jij die lezingen geeft, hè, dan doet hij dat ook met hulpmiddelen. We pakken hem er even bij. Dit is een van de tekeningen die hij dan maakt. Ik hoop dat jullie thuis kunnen zien. Ja? Jo? Dat is heel... Ja, hebben jullie hem? En vertel even hoe jij hier dan mee omgaat. Dus bijvoorbeeld, dit was een van onze laatste lezingen die we gaven. Ja? En het was over doe echt naar jezelf. Ja? Vertel even, hoe ga jij met deze tekening om? Ja, dus dan dit is een rivier en dit is een dam in het midden. Ja? En deze zijn jouw, hoe snel je in emotie kan jezelf niet controleren. De blokkades. Ja. Ja. En dus bijvoorbeeld als er iets kleins gebeurt, kan je ineens heel snel boos worden. Ja? En ja, dat willen we juist niet. We willen wel dat je boos kan worden, maar je weet wel wanneer jij boos wordt. En je moet jezelf kunnen onderhalen. Of zeggen, nee, nu is het niet het moment. Of ja, beter praat ik dit later, zodat er geen problemen komen. Je mag best wel boos worden. Want als je zegt, ik kan nooit boos worden, dan ga je dingen onderdrukken. Ja, dat staat ook nergens op. Ja. Je moet ermee leren omgaan. Dus je moet, wat het boosheid is, dus de boosheid was gewoon een voorbeeld. Maar eigenlijk met alle emoties moet je jezelf leren kennen en weten wat je boos maakt, weten wat je zielig maakt. En dan kun je jezelf bijvoorbeeld begrijpen en jezelf beter controleren. Maar dan gaat die boot daar naartoe, denk ik, wat jij bedoelt. Ja, en En dan komt hij hier bij die blokkade. als je eindelijk jezelf begrijpt, dan is die blokkade niet meer. Dan kan je eindelijk naar jezelf toe komen. Ik vind het een helder verhaal. Ja. Maar jullie werken samen. Ja. Ik begreep ook dat jullie ook altijd eigenlijk het met elkaar eens moeten zijn. Ja. Maar wat nou als je het niet met elkaar eens bent? Want jullie zijn de directeur en we hebben een manager. Ja, we hebben nog eigenlijk 2 leden erbij. Maar die zijn net pas gekomen, dus die moeten we nog een beetje door het proces heen halen. Dus heb je bestuur van 4. Ja. Ja? En dus bijvoorbeeld als ik en Guillaume een probleem hebben, dan... Zeg maar, Guillaume. Als ik en Jane bijvoorbeeld een probleem hebben, moeten we altijd we moeten het altijd met elkaar spreken. En we kunnen niet met het meerderheid werken.
niet een democratie Ja? doen. Daarom doen ze altijd meestal oneven, hè? Dat Ja. je een meerderheid hebt, maar Ja. dat willen jullie niet. Maar we zijn alleen maar 2 personen, dus wat we doen is... Bijvoorbeeld Jana heeft een idee, maar ik ben er Ja? niet mee eens. Dan moet Jana mij bijvoorbeeld overhalen om haar idee te volgen. En als dat niet lukt, als ik het nog steeds een slecht idee vind, dan doen we het helemaal niet. Of, ja. Ja. Maar als het lukt dat ik het begrijp van haar punt en ik zeg ja, het is oké, dan hebben we het allebei eens. Cool. Hey, ik zou zeggen, ik wens jullie met de stichting Gebroken Hart heel veel succes. Dankjewel. Ik hoop je over een paar jaar weer terug te zien. Ga je nog een nieuw boek schrijven, denk je? Ja, ik denk wel van. Ja. Hey, ik wens je veel succes. Wij gaan nu terug naar Koyan en die gaat zijn eerste gerecht maken en blijft nog gezellig even hier. Eigenlijk wou ik Sorry, hij wou nog iets zeggen. Wacht even. Vertel, ja? onze manager van PR bedanken. Oké. Niet, dus een andere manager? Ja, Nee. Manager van PR, oké. zij laat de informatie geven Ja? als we haar kunnen roepen. Nou, daar hebben we geen tijd voor. Maar zeg maar, hoe heet ze? Ingrid Silly. Ingrid Silly en die wil je even bedanken. Ja. Ingrid, heb je het gehoord? Je wordt bedankt door het voltallige bestuur van Gebroken Hart. We gaan gauw door naar Koyan. Ja, ik dacht voor een tweemansbedrijfje ga naar een tweemans gerechtje. Ik ga een vitello tonato maken. Dat betekent dus eigenlijk kalfsvlees met een tonijnmayonaise. Maar ik ga het een beetje op de Borneaanse manier doen. Dus ik pak kipfilet. Want kipfilet dat is toch echt iets van Bonaire. En ik heb natuurlijk tonijn. En dat pak ik niet uit een blikje. Maar ik bak van verse tonijn. Dat deze vroeger ook. Dus ik heb een restje tonijn. Even gaar gemaakt in bouillon en witte wijn. En daar ga ik dan lekker een sausje van maken. Dus ik heb alvast wat ui en knoflook en limoen. Even aangezweten in olijfolie. En dan doe ik gehakte kappertjes. Dus ik heb het sausje lekker klaar. En daar ga ik dan de tonijn doorheen mengen. Een beetje in stukjes snijden. Dat toch een beetje een crème sausje wordt. Ja, Bonaire is altijd wel een restje tonijn te vinden, denk ik. Dat is toch veel lekkerder dan een blikje. Dus even lekker. En dat is dan olijfolie en vis. En dan heb ik van Angliet geleerd. Dat is bieslips. En dat is met dat witte randje. En als je dat doorheen snijdt, dan krijg je een mooie harmonie tussen de olie en de vis. Dus dan gaan we mooi fijn doorheen snijden. Dat is weer een van die keukengeheimen, hè? Van die kruiden. Niet te veel, want het gaat misschien ook wel gauw overheersen. Want als je nou ruikt, is die hele zware geur. Dus een beetje gedoseerd gebruiken. Even lekker er doorheen mengen. En de tonijn neemt natuurlijk een beetje olijfolie op. Dus ik doe nog een beetje meer olijfolie bij. Nou, ik kan even lekker intrekken. Gaan we straks even proeven. Misschien moet er nog iets van peper of peper en zout bij. Maar ik heb nu in plaats van dan, het malse rosé kalfsvlees, heb ik mooi sappig gebraden kipfilet. Ja, er lopen natuurlijk allemaal lijntjes op zo'n kipfilet. En dan gaan we precies op de draad snijden, zodat het goed verteerbaar is. Dat het makkelijk eet. Anders krijg je zo'n raar mondgevoel in je mond. Dus mooie dunne plakjes snijden. En dan gaan we het leuk op het bord leggen. Ik doe van een keer met een beetje rechtlijnig vandaag. Kijk. Dan gaan we even proeven. Nou, we zijn natuurlijk op Bonaire. Er zouden we ietsje. Ik heb een beetje mooie chili peperkant erdoor. En nog een klein beetje zout. Dan gaan we dat mooi bedekken. Maar natuurlijk nog een beetje de kip er tussendoor zien, dat is wel leuk als je ziet wat het is. En ik vind nou iets besteld in een restaurant, moet je eigenlijk in één opslag zien wat het allemaal is. Dus je kan de kip zien en je kan de saus zien en dat is wel leuk. Dan gaan we natuurlijk een beetje afgarneren. Een blaadje sla. En dat is wel leuk, ik heb nog een biefstukje van tonijn gebakken. Kijk, dat laat er ook mooi op. En ik laat de kip ook een beetje terugkomen. Ik heb een klein drumstickje, of een klein drumstickje, een lekkere drumstick. Laat ik erop. En dan gaan we het afgarneren. Doen we met een ander soort kappertje. Een kapperappel. En het takje bieslips. Dat is ook ooit wel leuk voor
schakering. Nou, het is best een hele maaltijd. Het is een beetje rood voor een volgerecht, maar als hoofdgerecht is het hartstikke leuk gerecht. Vitello tonato, maar dan van kip. Eet smakelijk. Mijn tweede gast is Angelique Badiou. Welkom. Ja. Dankzij een tip van onze kijkers heb ik jou leren kennen. En ik heb al vaker tips gevraagd, ook bij de kijker. Ken je mensen die de moeite waard zijn om in onze show te komen? Laat het weten. En dankzij die tip zit je ook hier. Je bent een hele bijzondere vrouw. Ik heb je mogen spreken, ik ben bij je thuis geweest. Je woont opnieuw op Bonaire, hoe lang? Ik woon al 23 jaar op Bonaire. 23 jaar. Opgegroeid als een dochter van een onderwijzer in Suriname. Klopt. En in Suriname, heb ik begrepen, is jouw passie voor alles wat kruiden is, van alles wat de natuur te bieden, dat ben je gaan leren op Suriname. Hoe vertel dat? Nou, mijn vader die werd als leerkracht uitgezonden naar de binnenlanden van Suriname. Was nog heel klein. En doordat we daar in het binnenland hebben gewoond, dat was puur natuur, puur oerwoud, kwam je al in contact met allerlei inheemse kruiden en ook hoe dat bereid werd door de mensen. Tegenwoordig zou je het homeopathie noemen, maar toen stond men daar niet bij stil natuurlijk. En dat was mijn eerste contact met de natuur. Vervolgens gingen we terug naar Suriname, naar Paramaribo. En toen was ik iets van 5 en mijn grootmoeder die nam me altijd de tuin mee, omdat zij in mij bepaalde belangstelling zag die ik toen nog niet wist. En via haar heb ik dan ook geleerd met kruiden om te gaan. En daar is eigenlijk de bewustwording gekomen voor planten en kruiden. En toen was je 5. En toen was ik 5. Dus wij spreken, had je net als Guillaume op zijn 9e, had jij misschien al je boekje kunnen schrijven had over ik al, kruiden, ja, want zij nam me altijd mee de tuin in, want ze zegt alles wat ik aanraakte groeide heel mooi. Ja. Ze was van India en ze legde het contact met de natuur. Ja. Ja. Nou, wij verhuisden met 14 jaar verhuisden wij naar Nederland. Daar heb ik mijn opleidingen gedaan. En na mijn onderwijsopleiding ben ik toen gaan studeren voor alternatieve geneeswijzen. En met nadruk op fytotherapie, en dat is de kruidengeneeswijze. Inmiddels begon ik ook veel te reizen en zodoende ben ik overal kennis gaan vergaren over planten die in verschillende delen van de wereld groeiden. Toen met 34 jaar kwam ik op Sint-Eustatius te wonen. Daar waren mensen van de bovenwinsten, onder andere van St. Kitts. En met hun ging ik mijn passie delen. En die hebben mij toen ook heel veel geleerd over de kruiden van de Antillen, van het Caribisch gebied. Zodoende begon ik daar meer kennis over te krijgen. En toen ik eenmaal na de jaren op Sint-Eustatius ook op Bonaire kwam wonen. Nou, toen... Ik heb het gezien. Ja. Want wij zijn natuurlijk bij jou thuis geweest. En hebben daar een filmpje gemaakt over jouw tuin, jouw moestuin, vol met kruiden. En daar gaan we even naar kijken. Ja. Hey Angelique, ik wil voor Bruns en Babbels 4 gerechtjes maken met allemaal kruiden en plantjes uit Bonaire. Ik ben bij jou in de tuin. Wat kan ik allemaal gebruiken voor te koken? Ja. We beginnen ermee dat we hier vooral in de tuin een plant hebben die bieslips wordt genoemd. Bieslips? Het heet bieslips en het heeft een beetje citroenachtige geur. Het groeit heel makkelijk op Bonaire. Het kan de droogte heel goed weerstaan. En als het regent, dan is hij prachtig groen. Hij is bijzonder geschikt om in soepen te gebruiken, op vis, wanneer je vis gestoofd hebt. En in salades, je kunt hem vers gebruiken in salades. En het is ook de geur ervan. Ik vind hem heel sterk, hè, de geur. Het heeft een hele sterke geur en het verjaagt ook muggen. Aha. Dus als je het in je keuken hebt of je hebt het op je bord, je bent lekker aan het eten, je hebt daar een paar planten van, dan verhoudt het de muggen ook bij je weg. Hey, volgens mij is het een zusje van die vorige plant, klopt dat? Klopt. Dit is een zusje en het is iets sterker van geur. En je kunt hem op dezelfde wijze gebruiken als die andere. Het heeft een witte rand, dat is het verschil. Die andere is helemaal groen. En dit zusje heeft een witte rand. Maar het is even lekker in alle gerechten.
En voor mij staat hier de basilicum voor, denk ik. De yerbihole wordt er genoemd op het eiland. Dus als je zou zeggen basilicum, zou men niet weten waar je het over hebt. Het is de yerbihole. En dit is typisch voor de Antillen. Het heeft een hele zachte smaak, een heel romige smaak in allerlei gerechten. En bijzonder goed voor de maag, omdat het een heel verzachtend werkt op de maag. Hij wordt gebruikt ook bij visgerechten, in soepen, sausen, salades. Je kunt er heerlijke dingen mee doen. Nu waait de wind heel sterk en je kunt zien dat de toppen, dus de zaadjes, die zijn heel mooi al rijp om meegenomen te worden met de wind. En dan gaat het zich overal weer nesten en dan gaat het groeien. Heeft deze nou niet veel water nodig? Want in Nederland heeft basilicum echt veel water nodig, hè? Deze plant heeft zich aangepast aan het klimaat hier. Dus hij heeft naar verhouding minder water nodig als wanneer je de Nederlandse basilicum hier zou neerzetten. Ik heb de Nederlandse basilicum, ik zal je hem direct laten zien. Maar deze kan beter gedijen in dit klimaat, inderdaad, dan de Nederlandse basilicum. Ik neem een stukje mee als het mag, want ik zie een lekker sausje aankomen. Ja hoor, je mag er een heel stuk van meenemen. Hij groeit heel makkelijk namelijk als je hem zo plukt. En je zet hem in water, begint overal bij de knopen, beginnen er wortels uit te komen. Dus het is heel makkelijk om hem te stekken. Ja. Ik ga laten een wortel schieten. Ja. Hey, dit vind ik nou een leuke plant. Ik hoop dat ik daar iets mee kan doen. Absoluut, absoluut. Je krijgt, het is een zuring, het heet de kattenstaart. En die blaadjes, vooral als ze rood zijn, die zijn bijzonder lekker in verse salades. Dat kun je niet koken, maar gewoon in stukjes breken en dan mixen met de groene salade. Dan krijg je een heel leuke kleur in je verse salade. En groeit makkelijk op Bonaire. De zaadjes spreiden zich heel makkelijk. En je kunt echt, hoeveel je ervan wil, plukken. En daar elke dag een salade mee maken. Dit kun je ook eten? Die bloemen kun je niet eten. Nee? Maar hier zijn de blaadjes. En van die rode blaadjes, die zijn heel lekker in een salade met ander groenspul erbij. Ja, ik wil een mooie salade maken met allemaal blaadjes van Bonaire. En dit is de Madame Jeannette peper. Dus Die is lekker scherp zeker, hè? Die zijn heel scherp, onderschat ze niet. Zo klein als ze zijn ze duivels in je mond. En die gedijen heel makkelijk hier. Je ziet dat van alle planten zijn nog het vrolijkste erbij staan. Dus met ongeveer 4 boompjes heb je elke dag een paar pepers voor je keuken. En ze zijn heel smaakvol ook. Heel bekende pepers van Suriname die je echt in je salades, je soepen en dergelijke kunt gebruiken. Ik neem er eentje mee, dat is genoeg denk ik voor een... Je moet hem nooit openmaken. Laat hem in je soep dicht en laat de mensen zelf snijden als ze daar een stukje van willen. Dus kook hem mee in de soep, maar nooit open snijden, want je onderschat hoe fel ze kunnen zijn. Ik denk dat de beelden die we net gezien hebben, Angelique, geven fantastisch weer wat jouw passie is, wat je allemaal te vertellen hebt over die planten. Dat kan allemaal niet in één uitzending, dus ik ga je nog een paar keer terugvragen om nog wat dieper op bepaalde kruiden in te gaan. Dat gaan we zeker doen. En dan gaan we nu naar Cor-Jan, want Cor-Jan is met jou in die tuin geweest. Heeft hij een aantal kruiden meegenomen en ik ben benieuwd wat hij ermee gedaan heeft. Ja. Cor-Jan, ga je gang. Ja, ook een leuk gerechtje is bananensoep. Maar eigenlijk is het natuurlijk een plantain. Dat is een lekkere soep van Curaçao, van de Caribbean. Of van de Caribbean inderdaad. Want er komt natuurlijk kokosmelk in. Ik heb citroengras meegetrokken. En ik heb Madame Jeannette uit de tuin van Angelique gehaald. Maar dat heb ik alleen heel gelaten, meegetrokken. En dan serveren we apart. En mocht je het erbij doen, doe even kleine stukjes. En dan kun je eigen soep een beetje doseren. Dat is best een heel scherpe pepertje natuurlijk. Ik heb uien meegetrokken. En dan gaan we nu even blenderen. Ik heb de plantain lekker gebakken tot die gaar is. En dan gaan we dan in de bouillon doen. Ik heb groentebouillon gepakt, dus het is ook nog een vegetarische soep. Dan gaan we mooi fijn malen. En ik heb nog een kruidje weer, dat is de bieslip, maar dan zonder het witte randje. En dan zorg dat de soep minder zwaar is. Want ja, het is natuurlijk plantain, heel veel zetmeel. Dus dat wordt een beetje zwaar. Dus een blaadje ermee blenderen en dan wordt hij lekker minder machtig. Dus het citroengas doen we er even uit. Is niet zo lekker om mee te blenderen. En is het ook belangrijk om de kokosmelk eigenlijk niet mee te koken. Want als je het meekookt, dan laat iets zijn vet los. Dus je doet er een beetje het laatst bij. En dan blijft een mooie samenhangende soep.
Ja, je kunt ook een staafblender ook gebruiken, maar dit is dit is toch iets fijner, denk ik. Ik doe het even voor de zekerheid door een bolzeef. Mocht er nog stukjes in zitten, dan word je eruit gefilterd. Maar als je van puur nature lekker grof houdt, mag je het natuurlijk laten zitten. Nou, natuurlijk even proeven. Dat is belangrijk. Ja, je proeft de citroengas, de peper inderdaad, en de ui, knoflook. En ja, ik zou zeggen het is niet zo machtig, maar dat is misschien geen waar. Nou, voor de frisheid doen we wel even een appeltje in de soep. En ik laat nog een beetje koriander terugkomen, dat is ook een mooie combinatie. Dus ja, dan kun je de soep serveren. Beetje koriander eroverheen. Kijk aan madame Jeannette. Snij in kleine stukjes. En dan kun je naar eigen wens nog extra pittig maken. Krokant broodje erbij. Lekker. Koyan, bedankt. Het ziet er weer heerlijk uit en ook dit recept is weer te zien natuurlijk op brunsandbabbels.nl. Wij gaan nu door even naar de boodschappen van onze sponsors, die natuurlijk heel belangrijk zijn, anders kunnen we zo'n programma nooit maken. Dus Dat geluid hoor je niet zo vaak meer als vroeger, want steeds meer ondernemers werken samen met de Statiegeld BV. Die recyclen flessen en kratjes. Dat is beter voor het milieu en voor je portemonnee. Maar er is nog meer goed nieuws. Statiegeld bier kun je nu ook krijgen bij de Sunshine Supermarket. Daardoor kunnen voortaan niet alleen ondernemers, maar ook particulieren statiegeld bier kopen. Jij dus. Lijkt me duidelijk. Op naar de Sunshine Supermarket voor je statiegeld biertje. Hoppie toch? Leni, volgens mij ben je al met pensioen, is het niet? Ik ga nooit met pensioen. We hebben het over dieren op Bonaire. Er zijn een aantal lokale organisaties actief op Bonaire met honderden vrijwilligers. Wat houdt die steun van Dierenlot nou concreet in? Nou, Dierenlot die steunt ze met hele simpele dingen, dat ze vervoer hebben. Ze krijgen wat extra geld ook voor voer, voor steriliseren, castreren, noem maar op. Al die zaken. Al die zaken die je gewoon nodig hebt als je vrijwilliger bent en je wilt een dier redden. En er zijn natuurlijk nog dingen, er moeten nog meer dingen gebeuren. Dus er moet nog meer geld komen. Het gaat om dat individuele dier wat door ons in de problemen is gekomen. Zorg daar ook voor als je er niet meer bent. Heb je een beetje geld over, je erfenis, een legaat, geef het aan Dierenlot. Laat al die mensen die nu zo actief zijn om die dieren te helpen, geef die ook de kans om door te gaan. Het is zo belangrijk. En je weet zeker, en dat is wat ik uit mijn hart kan zeggen, iedere cent wordt gebruikt voor het dier. Hoe kan ik me eigenlijk opgeven als ik iets wil nalaten? Nou, daar hebben ze iemand voor bij Dierenlot. Sander bellen en dat komt helemaal goed. Sander weet precies wat je moet doen. En hoe kan ik dat regelen als ik iets zou willen nalaten aan Dierenlot? Dan kan je mij het beste mailen op nalaten@dier.nu. Nalaten@dier.nu. Lieve mensen, het is daar zo mooi bij jullie en zulk mooi weer. Maar alsjeblieft, voor de dieren is het daar nog niet goed. Doe iets voor de honden, de katten en ook wat gebeurt er op de stranden. Ga acties ondernemen. Help alsjeblieft al die prachtige organisaties van Dierenlot. Geef ze een donatie en doe iets in uw testament, legaat. Geef niet wat u doet, al is het ook maar 10 euro. Overal zijn we blij mee. Want daarvan, van die 10 euro, kun je weer een dier redden. Nou, wat is er nu mooier als u dat met uw geld kunt doen? ja, dit waren de boodschappen van onze sponsors. Dank daarvoor. Welkom terug bij Bruns en Babbels. Aan tafel nu Funchi. Ja. Hij is een van de oudste en een van de eerste werknemers van de Sea Turtle Conservation Bonaire. Ja, fijn dat je er bent. Ja, dankjewel. Maar jij bent op een hele bijzondere manier terechtgekomen. Kan je dat misschien in het kort, want als deze man begint te praten, dan kan je het avondvullend programma wederom maken. Ja. Nou ja, ik werd beschuldigd van stroperij. En
zo is het allemaal begonnen. Ja. En hebben ze hem langzaam in de boeien gezet. En ik zit vast met de schildpadden nou. Ja. Maar ze hebben jou omgeturnd tot een van de grote beschermers. Ja, ja, dus tot nu toe wel. Ja. Ja. En om even de kijkers mee te nemen in het gevoel van de schildpad, heb ik van jullie organisatie een kort filmpje gekregen, ja, waarvan ik helemaal zwijmel en dan denkt iedereen, ja, dan was je al verliefd op een turtle en nu word je het zeker. Kijk even. Ja, een geweldig beest. Ja. Vertel eens over die schildpad. Kijk, ik zeg altijd, hoeveel reptielen ken je die eigenlijk normaal in zee leven? Ja, misschien één, een turtle? Ja, je hebt ook krokodillen die in zee, de kaiman geloof ik, die leeft in de zee. Okay. Je hebt zeeslangen, maar je hebt ook een leguaan op de Galapagos-eilanden. Okay. En die leven ook in de zee, maar er zijn heel weinig. Ja. En een schildpad normaal, als je hem ziet, zeg je nou dat is een reptiel, hij hoort eigenlijk daar niet thuis. Nee, maar hij hoort er wel, want hij kan zoals op zee en op het land komen. Dus, dat maakt hem zo bijzonder. En komen ze allebei op het land? Mannetjes, vrouwtjes ook? Nee, het mannetje blijft op land, in zee. Ja? En de vrouwtje die moet aan land komen, omdat ze eigen moeten leggen. Oké. Dus, en dat mannetje gaat niet mee om het vrouwtje te helpen? Absoluut niet. Nee. Ze leven allemaal een individueel leven, na de geboorte al. Okay. En dat gaat het hele leven lang tot na de dood dan. Het zijn geen koppeltjes? Nee, nee, het zijn geen koppeltjes. En ze kunnen ongeveer een mensenleeftijd halen. Dus ze kunnen ook over de 100. Oké. Dus ze kunnen er ook, ja. Hey, maar jij zegt het zijn dus reptielen, dus ze moeten ook ademen. Ja, klopt. Hoe lang kunnen ze, zo'n mannetje bijvoorbeeld, die komt nooit aan land? Ja, kijk, ze komen nooit aan land, maar je moet het zo zien. Hun adem, de manier waarop ze ademen is dan niet zoals wij. Wij hebben om de havenklap lucht nodig. Ja. Hun die kunnen hun lucht inhouden voor een tijdje. En, ze zijn ook, hoe zeg je dat? Ze zijn koudbloedige dieren. Ja. Ja. Dus ze kunnen voor een hele tijdje kunnen ze een soort inslaap doen en dan helemaal wegvallen en geen lucht nodig hebben. Ja, ja. Dus dan kunnen ze wel een uur ongeveer onder water blijven als het moet. Dat is ook de techniek van mensen die onder water kunnen blijven. Precies. Je komt ook in een soort hele rustmodus. Precies. Hoe lang kan jij onder water blijven? Nou, nu niet zo lang. Niet meer, maar toen je jong was? Toen ik jong was kon ik wel zo'n 12 minuten, 10 minuten onder water blijven. En had je ook een techniek voor? Ik had de techniek ervoor, ja. En ja, ik ben ook langs de zeekant grootgebracht. Okay. Ik ben echt een waterrat, laten we dat zo maar zeggen. In Playa Pobal ben ik grootgebracht bij mevrouw Maar jij duikt nog steeds, hè? Ja? Ik heb ook begrepen, de conservation, die vangen ook schildpadden om ze te chippen. Ja. Dat is kunst apart om ze te vangen zonder dat ze in de stress raken. Dat doe je vaak zelf, hè? Dat doen we ook. We zetten chippen, chippies aan. Dat is een beetje een soort, hoe zeg je dat, een hagelslagkorrel is dat. Ja, ja. En die doe je in een naald en die naald gaat onder het huid en die prik je er zo in. Ja. Want ik begrijp ook, die mannetjes dan, die kunnen hoeveel kilometer zwemmen? Weg van Bonaire? Ja, je kan heel lang... eigenlijk, het gebeurt zo, ze hebben een cycle. Ja? Een cycle, hè? Dat is een soort routine. Ze beginnen al bij jong al af te drijven in het open zee. Dus ze kunnen, met de stroming kunnen ze wel, nou we zeggen, in Cuba terechtkomen. Okay. Maar als ze eenmaal volwassen zijn, ze beginnen daar hun voedsel te eten en ze worden volwassen als ze de kans krijgen. Ja, ja.
En als het paartijd wordt, of het wordt de tijd dat ze moeten eieren leggen, dan gaan ze altijd terug naar het geboorteland. Maar dat is toch bijna niet te bevatten hoe ze dan met die kleine hersens misschien terug weten? Ja, ik heb allemaal met, hoe zeg je dat, magnetische velden te maken. Ik heb een duif heb dat ook en andere dieren die migratie doen. Bijen, die hadden we vorige week. Bijen, ja. Van 3 kilometer weer terugkomen. Ja, kunnen weer terugkomen. Maar bijen zijn weer anders. Die doen kortere afstanden, maar je hebt echt... Een schildpad kan duizenden kilometers afleggen. En de weg weer terug? En de weg weer terug. En precies weer teruggaan waar die ook was van teruggekomen. Ja. Dus hij komt weer naar Bonaire, waar hij geboren is, maar hij gaat wel weer terug. Ja. Weet je wel, waar hij eigenlijk aan het eten is. Ook weer? Ja, dus waar hij leeft. Juist. Ja. Hij heeft zijn tweede huis ergens anders, maar komt weer terug naar Bonaire. Precies. En die vrouwtjes blijven dan op Bonaire? Nee, die vrouwtjes ook een pad. die gaan weg. Ja. Die vrouwtjes die als ze klaar zijn, dat is een periode van 2 maanden dat ze eieren leggen. En dan gaan ze weg. Maar komen die ook wel weer terug altijd? Die komen altijd terug, maar het is altijd, dan moeten ze altijd bijspekken. Ja. Want ze eten alleen maar. En dat spekken ze op en dan komen ze, want dat duurt heel lang. Want in die tussenpozen, dat ze bezig zijn, eten ze niet. Juist. Dus ze moeten echt heel dik zijn om eieren te leggen. Juist. Goed aangesproken. Ja, ze moeten. En jij kan er denk ik uren over praten. Oh, ik kan er de hele dag over praten. Ik heb heel veel ervaring, natuurlijk met schildpadden. Niet alleen waar ik werk, maar natuurlijk mijn vader, die was Bonaireaan. Ja. Of die is Bonaireaan, laten we dat zeggen. Ja. En die heeft me altijd geleerd om schildpadden te eten. Ja, precies. Ja. En nou ben je het beschermer. En nou ben ik het beschermer, ja. Ik kan niet anders zeggen dan dat de Sea Turtle Conservation doet voor het eiland echt heel veel bijzonder werk. Gelukkig worden ook zij gesteund door Stichting Dierenlot. Ook zij hebben zo'n mooie auto voor transport. Hebben wij ook gekregen. Ik zou zeggen, bedankt dat je er was. Sea Turtle Conservation gaan we nog een keer terugzien wanneer de eitjes weer uitkomen. Ja. Want dat is altijd fantastisch om te zien. Al die eitjes, die kleintjes allemaal de zee gaan. Ja. Dan gaan wij hun weer terugzien. Ik bedank je dat je er was. Oké. Ja, een makkelijker bruggetje kun je natuurlijk niet hebben, meneer Fungi. En ik ga Fungi maken, dus dat is natuurlijk echt hartstikke leuk. Dus ik heb polenta, maïsmeel gekookt, 100 gram en 4 deciliter groentebouillon. Klein beetje op smaak gebakken met sambal, klein beetje pit. Dat vinden ze wel lekker. Het is trouwens het meest gegeten gerecht van de Caribbean, polenta of Fungi. En ik ga er dan lekkere salsa bij serveren. Het is lekker fris bij dat iets zware van die polenta. Dus ik heb uitjes, knoflook, een aardappel, aangefruiten en olijfolie met een laurierblaadje en piment. Dan ga ik er even uithalen, want dat is puur voor de smaak en dat is niet lekker om te eten. En dan heb ik tomatenblokjes, die mogen dan door. Dus tomatensalsa. En we doen er kappertjes door. Lekker fris. En die moet je niet meekoken, tomaten eigenlijk ook niet, want dan gaat het allemaal prut. Maar lekker nog een beetje zichtbaar en krokant fris blijven. Nou, salsa hoort ook een beetje koriander in. Dus lekkere verse koriander erdoor. Ook niet meekoken, want dan wordt dat meestal bruin. En het oog wil ook wat, dus lekker rood en lekker groen houden. Nou, lekkere frisse salsa. Beetje op smaak brengen met zout. En die is een klein beetje gebonden door die aardappel die ik doorgedaan heb. Want die was al gekookt. Dan neem je een beetje het vocht op, krijg je lekkere mooie salsa. De Fungi. Dus die wil ik vullen met een roomkaas. Want meestal is het gewoon plakken Fungi uit de oven of gebakken. Maar ik wil toch nog een verrassingseffect creëren. Dus ik pak een ring. Eigenlijk moet je lepel een beetje nat maken, dat is makkelijker, dan blijft het minder plakken. Dus ik maak een soort biefstukje. Dan doe ik roomkaas in. Dan doe ik het weer afdekken met de Fungi. Ook weer lekker een vegetarisch gerecht. Even goed aandrukken.
Even de koelkast even stevig laten worden. En dan kun je mooi als een biefstuk in de pan bakken. Dat heb ik natuurlijk voorbereid, want ik krijg maar 5 minuutjes zendtijd van Leo. Dus ik heb het lekker laten opstijven, in de koekenpan gebakken met een beetje olie en een klontje boter. Lekker krokant. Ja, dan kun je hem afgarneren met een lekkere frisse salsa. Nou, leuk takje voor het zicht. Dat is de gevulde fungi met roomkaas en salsa. Dus als je hem opensnijdt. Wat goed is, stroomt dan de roomkaas er lekker uit. Kijk. Koyan, bedankt. Het ziet er weer heerlijk uit. Wij gaan weer verder hier met Brunch en Babbels. En de recepten van Koyan kan je natuurlijk op onze website terugvinden. Brunch en Babbels. Nou, we gaan nu verder met Kitty Ladiges. Die is hier te gast samen met Pauline Knip. Nou, we beginnen even eerst met Kitty. Want Kitty werkt, is manager, is sales manager dacht ik. Wat, directeur eigenlijk gewoon. Ja, eigenlijk wel. Ik doe gewoon alles daar. Dat statiegeld BV, waar komt het initiatief vandaan? Het initiatief is eigenlijk ontstaan door mijn 2 werkgevers, Ron en Jeroen. Tijdens een biertje bij de Hangout Bar. En de vraag waarom eigenlijk alles de vuilnisbak in verdween en dat anders moest. Ja. En dat is vreselijk uit de hand gelopen. Gewoon letterlijk zoals, zeg ik altijd maar, zoals een ondernemer eigenlijk met een goed plan. Dat moet je op een achterkant van een bierviltje kunnen schrijven. Ja. En daarna moet je het gaan uitwerken, daarna begint het echte werk. Ja. Maar als dat eerste bierviltje goed was, dan is het... Maar ik kan me niet voorstellen dat nou... ik vind het een fantastisch project. En laat me ook zeggen, waarom je hier te gast bent, is eigenlijk omdat we op 1 lijn zitten. Namelijk beide, Statiegeld BV, met ons programma, alle gasten die er zijn, proberen allemaal eigenlijk een mooie Bonaire te maken. We willen de mooie kant van Bonaire laten zien. We willen goede initiatieven laten zien. Ja. En ja, dit is er dan dus eigenlijk één van. Ja. En waarom is het zo belangrijk wat jullie doen met dat glas recyclen? Nou, het is ten eerste belangrijk omdat de landfill bijna vol is. Dus er moet iets ondernomen worden. En ten tweede is het zonde om het op de landfill te gooien als er zoveel mee gedaan kan worden. Ja. En recyclen is gewoon heel belangrijk. En dat is wat we willen bereiken. En wat ook steeds beter gaat. Er zijn steeds meer mensen die meedoen. En dat doe je dus door middel van het oude begrip dat we net ook hadden, het statiegeld. Ja, nou, we doen eigenlijk 2 dingen. Ja. We hebben statiegeld, dus er zijn een aantal producten die in een kratje komen. Dat willen we weer terug met de lege flesjes. En die sturen wij weer terug naar het land van herkomst, in dit geval Nederland. Ja. Maar er is ook glas waar geen statiegeld op zit en dat crushen wij. En wat doe je daarmee dan? Dat wordt bijvoorbeeld gebruikt in de wegenbouw, beton, cement, eigenlijk bouw vooral. Ja. En kunstwerk. En kunst, daar gaan we zo meteen naar kijken, want het ziet er geweldig uit. Ja. Hey, maar dat betekent dus dat, want je hebt samenwerking nu ook met horeca gevonden, noem eens een paar voorbeelden. Nou, jullie bijvoorbeeld, Red Palm, waar we mee samenwerken. Hangout Beach Bar was onze eerste klant. Die stond er meteen vierkant achter en die was ook degene die zei van als jullie dat doen, dan doe ik mee. Die zit ook in die boodschap die we net gezien hebben. Ja. En er zijn eigenlijk te veel ondernemers om het op te noemen, maar bijvoorbeeld Havana, Breeze and Bites, Bistro de Paris, dat gaat zo maar door. En die krijgen natuurlijk wel een verantwoordelijkheid, want ik neem aan als ze bij jullie dat bier kopen, dan moeten zij statiegeld aan jullie betalen. Ja. En op het moment als zij de kratten weer vol terugleveren, dan krijgt de statiegeld terug. Ja. Dus dat betekent dat de personeel dan van die horeca, het kost hun gewoon keihard geld als die toch bij de rest Ik denk dat het personeel het belangrijkste factor is. Ja. Want als die er niet in geloven en niet meewerken, dan werkt het niet. Ja. Ja. En het gaat steeds beter. Mensen begrijpen het ook steeds beter. Ja. En ze komen nu naar ons in plaats van dat ik mensen moet benaderen. Dus, ik denk dat het eiland sowieso al heel erg bezig is met schoner en jongens, er moet wat gedaan worden. En volgens mij is het niet alleen wegenbouw, want voor mij zijn jullie ook wel experimenteren met stenen, met beton? Klopt. Ze zijn sowieso in bakstenen wordt er nu ook glas verwerkt. Het zijn allemaal experimenten. Ja. En waar ze ook mee bezig zijn is bijvoorbeeld die
Tempex bakjes. Ja. Die worden dan in de blokjes verwerkt. Oké. Dus dan hebben die ook eindelijk een functie. En dat isoleert gelijk goed. Dus, maar dat is allemaal, daar zijn ze allemaal mee bezig. We zijn echt, en daarnaast hebben wij nu ook blikjes. En wij zijn druk bezig om te ontwikkelen dat wij die blikjes gaan recyclen. Nou heet het een BV, maar ik kan me niet voorstellen dat zij dit doen om hier heel rijk mee te worden. Nee. Het recyclen dat kost geld. Ik denk dat er geld bij zit. Ja, Dus daarom valt die voor mij ook een van de belangrijke maatschappelijke initiatieven van de eiland. Ja. We gaan naar Paulien. Want Paulien, jij zag dat glas en je denkt, daar kan ik andere dingen mee doen. Ja, inderdaad. Laten we beginnen met een kleintje. Voor mij heb je die vandaag nog even gemaakt? Nee. Het is een combinatie van glas en epoxy. Dus de epoxy moet 8 uur uitharden. Dus dit is de beestjes zoals je ze ziet, daar heb ik er inmiddels heel veel van op voorraad. Ja. En daar maak ik weer van alles van. En dat dankzij Kitty, want dat is een vriendin van me. En die Statiegeld BV die levert zoveel glas als dat ik nodig heb en als dat ik wil hebben. En die stimuleert het ook heel erg dat ik het gebruik in... En het is niet alleen van statiegeld gaat terug naar Nederland. Dit is eigenlijk het restglas wat het deel wat gecrushed wordt. Meenemen. Ja. Hey, en dan zie ik hier een hele grote. Ja. Dat is een opdracht geweest, denk ik. Klopt. Vertel. Dat is een sample voor de komende wedstrijden van de PBA Freestyle Windsurfen. Die volgende maand gehouden worden hier op het eiland. En ze hebben mij benaderd doordat ik werk met het glas, om daar de trofeeën voor te verzorgen. Ja. Dus dat is een grote eer en die gaan hopelijk straks de hele wereld over. Ja, het zou fantastisch zijn. Ja. Is het een wisselbeker? Of? Nee, het zijn in totaal 6 trofeeën. 3 voor de dames, 3 voor de heren. Dus het is echt, een mooie opdracht dan natuurlijk. Absoluut. Ja. En dit andere werk wat ik hier allemaal aan tafel zie, is eigenlijk allemaal vrije opdrachten. Ja. Waar zijn die te koop straks? Ja, ze worden binnenkort verkocht bij Addo's. Oké. Die wil ze heel graag opnemen in het assortiment. Mogelijk dat hier, heb ik net gehoord, in de toekomst wat te verkrijgen is. Ja. En ik word benaderd via Facebook en via Instagram. En dat is mooi van een klein eiland. Ja. Het verspreidt zich razendsnel. Ja, fantastisch. Dat is leuk. Ja. Het ziet er geweldig uit ook. Dank je wel. Ik heb er verder niks aan toe te voegen. Ik wens jullie heel veel succes. Dank je wel. En ik oproep ook als er meer ondernemers zijn die een maatschappelijke bijdrage hebben aan Bonaire. Laat van je horen en misschien hebben we een plekje in ons programma. We gaan even terug naar Koyan. Nou, nog een mooi product van het eiland. Dat is de cactus, de kadushi. Daar hebben ze een leuke, lekkere liqueur van gemaakt. En daar wil ik eigenlijk een sabayon van gaan maken. En dan die ga ik serveren op papaya. Papaya is een mooie vrucht. Deze is lekker rijp. En doen we dan in die bord. En dan komt er lekkere, mooie, warme sabayon overheen. Papaya is altijd een beetje laf van zichzelf. Dus uit een beetje besprenkeld met limoensap. Dan frist hij een beetje op. En dan krijgt hij en pept hij een beetje op. Dat is wel leuk, want de limoen komt ook weer terug in de kadushi likeur. Dus ik heb eidooier. Maar als je nou gelijk alle likeur erbij doet, is het een beetje te zoet. En dan klop je niet lekker op. Dus ik gebruik witte wijn. Om eerst even luchtig te kloppen. Ook nog zonder suiker. Maar als het dan een beetje opgeklopt is, dan doe ik de liqueur erbij en de suiker. En dan even verder kloppen en dan krijg je een mooie luchtige sabayon. Boven een pannetje met water, heet water. Blijven kloppen. Als natuurlijk die stoom tegen het ei komt en die roert, dan zou je een roerei krijgen. Dat moet dus een mooie luchtige saus worden. Je kan het ook een beetje zien, de strepen van je garde blijven er ook een beetje in staan als die stevig wordt. En dat moeten we hebben. Oké. Maar even blijven kloppen nog, want die bek is natuurlijk hartstikke warm. Dus als je stopt, dan zou het alsnog stollen. Dan zou je krijgen een beetje een omeletachtig iets. Even proeven. Ja, lekker zacht, niet te zoet, lekker luchtig. En dan kan het mooi over de papaya, als een wolk. Je zou er nog een bolletje ijs op kunnen serveren. Een takje mint. En smullen maar van de kadushi likeur.
Dit was hem dan, de derde aflevering van Brunch and Babbels. U kunt alle recepten weer terugvinden op onze website. En ook kunt u alle afleveringen, ook alle voorgaande afleveringen daar terugzien. Wanneer u maar wilt, waar u maar wilt. Dat kan allemaal tegenwoordig op onze eigen YouTube-channel, zal ik maar zeggen. Ik wil iedereen bedanken. De crew wil ik bedanken voor deze heerlijke zondagmiddag weer. Ik zou zeggen, Cor-Jan, ik weet niet of jij ook klaar bent, maar het is heerlijk hier, zo te zien. Het is mooi weertje. We gaan samen even een duik nemen. En nog even voor de kijkers thuis. Heeft u nog een tip? Heeft u nog misschien een tip ook voor onze make-over die er weer aankomt? Iemand die het verdient om een keer in het zonnetje gezet te worden. Er mooi uit te zien als een prinses. Laat het ons weten, ook weer op info@brunchandbabbels.nl. Wij gaan zwemmen.